Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal onderwerpen die nu actueel zijn op energiegebied. En het eerste onderwerp wat ik wil bespreken is eigenlijk iets wat we al eens eerder hebben besproken. Vandaag zag ik het, ik denk dat het of vandaag of gisteren online is gekomen, een staatje waarin blijkt dat steenkool in de wereld steeds meer gebruikt wordt. Niet in Europa, want Europa houdt zich keurig aan de afspraken voor het klimaat, maar China, India en zelfs de Verenigde Staten gebruiken steeds meer steenkool. En dat is niet omdat ze steenkool zo graag willen gebruiken, maar de vraag naar energie is groter dan de andere energievormen op dit moment sneller kunnen leveren. Dus je moet wat. En steenkool is ook heel goedkoop. Daar wil ik het later in dit gesprek ook nog eventjes over hebben. Waardoor het ook nog economisch interessant is om het te gebruiken. Ja, en dan met name als we kijken naar Amerika, daar hebben ze natuurlijk veel minder met het klimaat op dit moment. Hè. Trump die zal het niet zo heel erg boeien, maar dit is al voor Trump begonnen. Dus in die zin zie je toch dat steenkool steeds meer gebruikt wordt. Ronald, wij hebben dat al vaker over gehad, maar het blijft toch een interessant gegeven dat zoiets vervuilend als steenkool toch nog meer gevraagd wordt, terwijl wij in Europa denken heel goed te doen. Ja, dat is zo. En dat komt voornamelijk, denk ik, ook omdat wij vooruit willen lopen in die energietransitie. Nou, daar op zich helemaal niks mis mee. We hebben natuurlijk ook wel, moeten we eerlijk zijn, de infrastructuur van aardgas liggen, hè, wat bijna nergens anders ter wereld zo goed is neergelegd. Hè. Door onze zachte bodem hebben we dat geluk nou eenmaal en de grote havens. Daarnaast hebben wij natuurlijk veel geld. Nou, kijk naar China, dat valt nog wel mee. Maar India, dat soort landen, die hebben totaal geen boodschap aan groene energie. Die hebben boodschap aan goedkope energie. Dat zei je al. Kolen zijn natuurlijk een stuk goedkoper. En ja, we hebben natuurlijk ook nog te maken met het feit dat gewoon aardgas niet alles kan leveren. Dus we hebben ook gewoon die kolencentrales nog nodig. Wat we wel zien, inderdaad, wat je zegt, is dat in absolute termen wel de steenkoolvraag toeneemt. Maar we zien wel dat procentueel die wel aan het afnemen is als je het in de hele energiemix bekijkt. En China is natuurlijk wel een land wat twee dingen eigenlijk tegelijk doet. Enorm inzet op zonne-energie en ook wel op duurzaam. Hè. Stond eind vorige week weer een stukje over de nieuwe kerncentrale waar ze weer een mijlpaal bereikt hebben. Dat de temperatuur maar tot 900 graden ging in plaats van de 2600 graden, wat bij Fukushima het probleem was met een meltdown. Waardoor ze dus nu 100% zeker kunnen zeggen dat ze met deze manier van kernenergieopwekking geen meltdown meer kunnen krijgen. Dus waardoor eigenlijk kernenergie weer een heel stuk veiliger geworden is. Wat dus ook wel weer kansen biedt. Dus China die neemt inderdaad meer kolen tot zich, maar ze doen ook andere dingen om die energietransitie wel zover te krijgen. Ja, en Amerika, wat je al zegt, dat is natuurlijk het verhaal van Trump. Maar ook daar speelt energie altijd een rol. Dat bedrijven daar competitief moeten zijn. Ze nemen wel af hoor, de vraag van Amerika neemt wel af met steenkool. Maar zoals je het nu ziet gaan, is die LNG-prijs nu peperduur op het ogenblik. Dus in het Verre Oosten, wat er gebeurt, is ze nemen steenkool in. Dat is lekker goedkoop. En ze verkopen de LNG-contractuele partijen aan Europa. En zo verdienen ze daar een hoop geld aan. Ja, en waar het geld gaat, daar kruipt vaak het bloed waar het eigenlijk niet gaan mag. Ja, en, nou goed, het probleem is natuurlijk de enorme vraag naar energie. Het neemt enorm toe. En in Europa zie je dat niet zo, want ja, onze economische groei is niet zo heel erg hoog. Dus dan valt het niet zo op dat wij steeds meer energie verbruiken. Maar in landen waar ook nog eens een keer de economische groei groot is, zoals in India, ja, daar gaat het dus keihard. Dat is niet dat we dan 2% meer nodig hebben. Nee, het gaat gewoon om 10, 15% meer. En dat is niet zomaar eventjes te leveren door wat er al staat. Dus in die zin kan ik het ook wel begrijpen. Maar het is natuurlijk wel een beetje zuur dat je wil vooruitlopen op onder andere het minder vervuilen. Ook de omschakeling naar andere energievormen. Maar ondertussen zie je gewoon dat die vraag naar eigenlijk grijze energie toeneemt. En dat is wel aardig. We hebben een paar weken geleden ook
aangegeven dat de beleggers, de grote beleggers, institutionele beleggers, zoals pensioenfondsen, dat die nu niet beleggen in de grijze energie, maar dat je nu al wel de nodige hedgefunds en dergelijke ziet, die dat wel weer doen. En vandaag is ook weer bekend geworden dat Elliott, dat is ook zo'n grote belegger, dat die aandelen BP gaat kopen. Dus ondanks dat het in Europa niet zo netjes is dat je dat doet, is het nu zo interessant om energieaandelen te kopen dat die grote partijen zeggen, ja, wij doen het toch, want ja, we kunnen dat rendement niet laten liggen. Dit is een zo zekere belegging, tussen aanhalingstekens, want niks is zeker bij beleggen, maar dit is ja, een belegging die er zo goed uitziet dat we niet anders kunnen. En dat gaat inhouden dat of direct of indirect ook pensioenfondsen weer gewoon in grijze energie gaan beleggen. Ze zullen het op allerlei manieren gaan proberen te verbergen, maar uiteindelijk gaan ze het toch doen, want ze moeten dat rendement wel halen en daar lijkt het wel in te zitten. Hey, en één ding wat ik ook nog vandaag meekreeg is dat de schone energiesubsidies in Amerika, die zijn door Trump gestopt. Een rechter heeft gezegd mag niet, maar bedrijven die daarmee te maken hebben zeggen ja, de rechter heeft al gezegd mag niet, maar wij hebben nog steeds ons geld niet. Dus ook daar zie je dat die trend van schone energie en dergelijke in Amerika echt wel gekeerd is. Dat doen ze dus de aankomende 4 jaar niks meer mee. En de vraag is natuurlijk van wat gaat dat doen in Amerika. En dan hebben wij de gasvoorraad in Nederland. Jij hebt ongetwijfeld prima in beeld hoe dat erbij staat. Kan je er iets over vertellen? Nou ja, we zitten natuurlijk ongeveer hè, met ongeveer net iets onder de 50%. Nou, dat is best wel laag als we dat vergelijken natuurlijk met de jaren hiervoor, waar we natuurlijk gewoon hele warme winters hadden. Dus op zich, ja, het is opvallend. Nee, er is nog niet heel veel aan de hand. Ehm, Wat we zien eigenlijk in Amerika is dat daar nu een koude vortex aan het ontwikkelen is weer. Niet zo koud als de vorige keer, maar we zien daar dus wel ook weer vandaag, volgens mij is ook de gasprijs alweer 4% gestegen vanochtend. In Europa las ik een artikel dat er een groot ja, hoogdrukgebied in het noordoosten van Europa ligt, waar we mogelijk ook koud weer gaan krijgen. Dus dat zorgt zeg maar even korte termijn voor wat prijsdruk omhoog. Ja, en of die aardgasprijs natuurlijk verder gaat stijgen. Ja, we zitten pas nog niet eens half februari. En maart, april kan ook nog koud zijn. Dus ja, het zou zomaar zijn dat je die 40% gaat halen. En dan is alles natuurlijk bepalend van hoeveel concurrentie heb je dan uit het Verre Oosten en uit Amerika. Dat is natuurlijk gewoon het spel. Want elke handelaar snapt natuurlijk, ja, er is eigenlijk maar één plek waar je het vandaan bijna kan halen, dat is uit Amerika. En vervolgens ga je het verschepen naar Europa. En ja, iedereen weet natuurlijk dat die aardgasvoorraden aangevuld moeten worden. Hè. Er is een overeenkomst. 90% moet gevuld zijn in november. En 2 weken geleden kwam naar buiten dat ze dus voor 2026 en verder dus dat willen loslaten. Dus dan willen ze die verplichting willen ze niet meer hebben. Want ze zien natuurlijk al die boten alweer aankomen. Nu hebben we al te maken met heel veel importen. Gaat natuurlijk allemaal overboden worden door al die handelaren en et cetera. Dus ze zien die prijs dan heel hard stijgen. En dan hebben we straks weer een winter voor ons. Ja, en dan beginnen we weer met hetzelfde spel. Dus ze willen eigenlijk de vrijheid hebben, de EU, om minder verplicht te zijn om aan die aardgasvoorraden vast te zitten. Die 90% vulling in november. Ja, of dat slim is, lijkt mij eerlijk gezegd niet, omdat je het weer gewoon niet kan voorspellen. En we weten gewoon dat als je op een gegeven moment moet kopen, ja, dan laten we maar heel eerlijk zeggen, dat is de belastingbetaler die betaalt, hè, en niet de politiek. Dus ik ben daar geen voorstander van om te gokken met het geld van belastingbetalers. Het enige wat je slim kunt doen is dus niet aan de markt vertellen precies hoeveel je gaat inkopen, wanneer je het gaat inkopen. Ik denk dat je het daarin moet zoeken. Maar iedereen weet dat als je op een gegeven moment moet gaan kopen, handelaren weten dat binnen een paar minuten. Ja, en dan ben je als politiek ben je gewoon te laat. Of je dan gaat clusteren met volumes of niet. Ja, je moet daar wel wat meer geheimzinnigheid omheen creëren. Om niet alle handelaren een carte blanche te geven. Want koop maar, ze komen zo meteen toch wel uit alle gaten en hoeken om hun voorraden te vullen. Ja, het feit dat wij onder de 50% zitten is niet direct een ramp. Je hebt het al eerder verteld. Want ja, er komen nieuwe schepen binnen.
En die gasvoorraad, dat is de langdurige opslag. Zolang jij schepen hebt die binnenkomen, kan jij gewoon op die kortdurende opslag daar natuurlijk ook gewoon gas uithalen. Dus er is nog steeds geen ramp. Krijgen we nog een Elfstedentocht dit jaar, dan hebben we wel een probleem. Maar de kans daarop is zo ongelooflijk klein dat ze die gok wil nemen. Maar je hebt gelijk. Op het moment dat die verplichting wegvalt, dan heb je kans dat handelaren gaan gokken erop van, oh, dat komt allemaal wel goed. En als je dan een keer misgokt, ja, dan betaal je echt de hoofdprijs. En dan gaan de scheepsladingen voor 3, 4 keer de prijs in plaats van een paar procent omhoog. En ja, dat willen we natuurlijk niet hebben, want dan betalen we ons helemaal schil. En dat zal dan een enorme economische impact hebben. Maar aan de andere kant heeft de huidige opzet ook een economische impact. Want iedereen weet dat we dat moeten doen. Dus ja, dan kan je daarop wachten dat ze daarop gaan inspelen. En helaas is het zo dat de hoeveelheid gas vrij te kopen in de wereld is in die zin zo gering dat er weinig speling is. Dus ja, uiteindelijk het is of de ene kant verkeerd of de andere kant verkeerd. Maar ik ben benieuwd hoe dat gaat zijn. Maar ja, kijk, de verplichting van 90% zou je kunnen verlagen tot een verplichting van 70%. Dat scheelt alweer iets, dan heb je wat meer ruimte. Maar blijft het Ja, feit. maar het probleem dat is, kijk, wat het probleem is, dat gaat iedereen meteen die 70% pakken. Hè? Want je hebt dus een slechte ervaring van deze zomer dat je moet vullen verplicht. Dus iedereen gaat minimaal doen. En dan heb je dus het probleem dat als het dan fout gaat, dat ook iedereen precies koper wordt. Ja, en dan is het allemaal haasje over. Ja. En nogmaals, ja, daar moeten de mensen dan maar die er verstand van hebben naar kijken. Maar dat is natuurlijk altijd zo dat je hoopt, hè, dat er weer een mooie warme winter komt. Omdat je dat natuurlijk een tijdje hebt meegemaakt. En ik heb het al een paar keer besproken, ook hier en ook op BNR, alles van, ja, het blijft niet altijd feest. En je ziet nu, het is niet altijd feest. En het wordt nu koud in Europa en het wordt koud in de VS. Weet je, maar uiteindelijk moeten wij natuurlijk, en met name, dat is nog veel erger, de industrie, die moet hiervoor gaan betalen. Dus ja, we moeten toch onze afhankelijkheid van aardgas, die zullen we toch een beetje moeten afbouwen. Ik weet dat er discussies er zijn over kernenergie, hele stukken natuurlijk ook, omdat het erg duur is, ook dat we de belasting betalen weer moet ophoesten uiteindelijk. En het is een beetje elkaar aankijken van wat gaat er gebeuren. Maar zolang we natuurlijk geen opslag hebben langdurig voor elektriciteit, blijft het elke keer maar neerkomen op en aardgas of kernenergie. En meer mogelijkheden hebben we tot die tijd niet. Nee, dat is een van de grote problemen van Europa. En op termijn gaat waterstof een oplossing bieden, maar het kernwoord is termijn. En Ja, het kan wel eens een hele flinke termijn zijn. Maar ja, daar zit dus een mogelijkheid in. Want daarin kan je energie opslaan voor een langere periode. Maar uiteindelijk zit daar ook een enorm verlies vaak in, omdat het ergens anders vandaan kwam. Ja, het is een oplossing, maar ideaal is het zeker niet. Maar Europa heeft eigenlijk maar één grote uitdaging, dat is die energieafhankelijkheid. ja. Als we die kunnen verminderen, dan is Europa een extreem mooi blok om economisch ja, eigenlijk in de wereld te staan, los van Amerika, los van China. Maar met de energieafhankelijkheid die we hebben, ja, dan blijft het hopeloos. Ik wou jou eventjes het scherm geven, want je had nog iets om te laten zien. Ja, even kijken. Dan gaan we naar deze. Zo, als het goed is, zie je nu even wat grafieken bij elkaar. En ja, waar het op neerkomt is eigenlijk de oliemarkt zoals die nu is. We hebben een heleboel dingen die nu in beweging gaan zetten. We zien dat Trump richting Iran steeds strenger gaat worden. Wat we ook zien is dat de schalieolieproductie niet hard toeneemt, hoezeer ook Trump dat zou willen. Dat heeft gewoon te maken met dat schalieolieproducenten gewoon niet extra willen oppompen. Die willen het geld wat ze verdienen aan hun aandeelhouders geven. En die hebben helemaal geen zin om hun eigen markt ja, kapot te maken door extra productie. Want dan heb je wel dezelfde productie straks tegen een lagere prijs. En qua omzet scheelt dat natuurlijk ook niet. En het is ook helemaal niet in het... kijk, er zijn dus bepaalde voordelen van heel snel geld verdienen. Hè? Door nu heel snel op te pompen. Maar omdat de voorraden afnemen in Amerika, spreiden juist de olieproducenten hun risico door nu zeg maar meer in de grond te laten en dan de prijs relatief wat hoger te houden. Dus dan verdien je gewoon over een langere periode meer zonder dat je extra hoeft te investeren. Dus wat dat betreft zie ik die oliemarkt wel na een paar weken van daling, die misschien nog komen gaan, daarna wel aantrekken. Ja, al die aandelen die hier staan, dat zijn eigenlijk allemaal aandelen
die rit wel naar boven gaan maken. Dus daar ben ik nu een selectie mee bezig. Nou goed, dat weet je ook, Tom, gaan we ook doen. Het olierapport 2025. Daar leg ik nu de laatste hand aan met de beste 10 olieaandelen voor 2025. Net zoals we het hebben gehad over aardgas. Hè. Aardgas is gewoon gevraagd. Olie is ook gevraagd. En het feit dat de olieprijs nu laag is, heeft eigenlijk veel te maken met China, die gewoon achterblijft. Ik lees nu steeds meer rapporten dat het toch beter gaat in China. Ze hun economische eigen markt aan het bevorderen zijn door enorme steunpakketten. En uiteindelijk, OPEC, die draait natuurlijk ook aan die kraan. En laten we nou niet denken dat die dat allemaal niet aanzien komen. Die weten als geen ander in heel de wereld hoeveel boten er moeten gaan laden, waar ze heen moeten. En ja, tot nu toe hebben we gezien dat ze heel succesvol daarin zijn geweest. En ik denk dat die ook als de olieprijs niet te veel daalt, hè, dat die gewoon heel rustig die oliekraan open gaat doen, maar wel net zo hoog, dat ze wel weer richting die 80, $85 komen die ze nodig hebben voor die budgetten. Dus wat je nu zult zien in het korte termijn, is omdat we in een raffinaderij onderhoudsseizoen gaan, is dat er minder olie gevraagd gaat worden. Dus heb je nog kans dat de olieprijs nog een beetje gaat dalen of zal stabiliseren. En zodra we in april uit die turnarounds komen, zoals een mooi Engels woord heet, dan gaan we weer die olieprijs zien stijgen, omdat de raffinaderij dan voluit gaan produceren voor de benzine, diesel en kerosine, die dan veel gevraagd zal worden. Dus wat dat betreft zou ik zeggen, korte termijn misschien een klein beetje naar beneden tot stabiel. En dan vanaf april dan denk ik dat er een behoorlijke prijsstijging komt van die olieprijs. En dat is dan mooi dat je als je dan met je olierapport komt, daar zie ik naar uit. En nog heel eventjes voor mensen die denken van ja, maar hoe zit het dan met China, die interne markt? Een van de grootste problemen bij China was de vastgoedmarkt in China. Heel veel Chinezen hadden hun spaargeld in vastgoed geïnvesteerd. Vastgoedmarkt is daar volledig in elkaar gelazerd, omdat ze gigantisch veel hebben gebouwd. Puur voor speculatie, niet om erin te wonen. Daar hebben die mensen hun spaargeld mee verloren. Daarmee is dan ook die interne markt van China ineens weer weg. Want mensen hadden geen geld om het uit te kunnen geven. En wat je dus nu ziet in China is stimulatie van eigenlijk die interne markt door de Chinese overheid. Door die mensen toch weer geld in handen te geven. Soms door vastgoedprojecten over te nemen, zodat het net lijkt alsof er wel nog waarde in zat. Ook op andere manieren hebben de Chinese consumenten geld gekregen, zodat ze weer wat kunnen gaan uitgeven. En de Chinese overheid is de EV-markt aan het stimuleren, maar is ook aan het stimuleren dat mensen weer geld gaan uitgeven aan andere goederen. Want een van de zwakste punten van China, door die vastgoedcrisis onder andere, is het gebrek van een echt grote interne markt, zoals de Verenigde Staten die wel had. Nou, en als China zich kan richten op die interne markt, dan worden ze minder afhankelijk van de rest van de wereld. Want nu is China gigantisch afhankelijk van consumeren van de rest van de wereld. Daarmee blijft de economie van China drijven. Maar als ze een eigen markt ook hebben, ja, dan is het voor China gewoon veel beter. En het ziet er naar uit dat China de zaak wat meer onder controle heeft. Het is nog lang niet voorbij, die crisis, maar ja, ze zijn het slechtste punt al voorbij, denk ik. Ronald, dankjewel deze week weer voor het gesprek. Het is duidelijk dat we naar die olieaandelen gaan kijken de aankomende weken. En ik zie uit naar het rapport wat daar gaat komen. En ik hoop jou volgende week weer te spreken. Ja, dat doen we zeker, Tom. Iedereen bedankt voor het kijken. Houdoe! Hoi hoi.